Nou, Wijnand. Ja? Voorlopig de laatste keer expeditie voor mij. Ik hoor het al. Omdat je op vakantie gaat. Omdat ik op vakantie ga. Nou, niet gaan. Ik heb genoeg ding thuis te doen, in elk geval. Dus je moet hem zonder mij doen. Een paar weekjes, toch? 3 weken. Lekker, ja. Heerlijk. Maar dan ga jij op vakantie, Wijnand? Pas laat, hè? September. Ja. En jij? Oktober. Oktober. Geen zonnetje. Ja, geen zonnetje. Maar wij wel. Gaan we. Nou, we gaan. Vakantie. Vakantie. De brug die gaat net open voor mij. Gaat u de brug ook doen, meneer? Oh, wacht. Oh, een sleuteltje eruit te krijgen. Ik kom even bij u. Het sleuteltje zit vast. Uh-oh. U bent de schipper, begrijp ik. Ik ben in nood door mijn vrouw van boord gehaald. Oké, want dat is uw bootje en nou bent u bezig met een sleutel om. Mijn vrouw die had hem erin gestopt en heeft de brug laten werken. Ja. En toen kwam ze, begon ze te roepen. Oh, zo, de brug is al ook met dicht geweest en dan moet de sleutel er weer uit. Ja, en dit doet hij niet. Nee. U bent de hulptroep? Nee, ik kan ook. Oh, is in Duits? Wat dan ga je noodstop? Oh, uw vrouw komt er al aan. Ja, met telefoon. Ja. Dit moet een beetje met vingerspitsengevoel. Ja, dat is hem, ja. Vingerspitsengevoel. Ja, de sleutel zit vast. Ja, met recht, ja. En het geeft altijd al een bepaalde spanning, omdat al die auto's voor je blijven staan. Ja. En er gebeurt nog zoiets ook, dus, en dan kwam die boot alweer aan. Ja. Maar moet ik hem proberen, meneer? Ik weet niet of dat een beetje kracht voor... Sleutel links omdraaien. Oh, je moet de brug niet open doen natuurlijk. Nee. Dat kan, hè? Nee, maar ja. Hey! Oh, wat goed! Ja, dat was hem. Ja. Waar gaat de reis heen? Nou, we gaan in ieder geval richting Boertangen. Eerst. Ter Apel. En zo langzaam zakken we weer terug naar het westen, waar we vandaan komen. Ja. Prettige vakantie. Okay, nou, hartstikke leuk. Naar de Duitse meneer de Doudersleutel. En die doet de brug weer open. En zij hebben hem dicht gedaan. En zo gaat het hier dus een beetje met sleutel. En jij hebt het opgelost, hè? Ik hoop dat hij het straks wel gaat krijgen. Toen maar naar links draaien, sleutel eruit. Kijk. Eitje. Heb je iets met Sanne? Ja, vind ik wel ontspannend. Ja? Voor mij vinden deze mensen dat ook heel ontspannend. Want ik zie daar iemand in de vijver staan voor mij. Kijk! Oh ja. Ja, die staat in de vijver. Hoe ben je mee bezig? Nou, ik ben de vijver, dus die was vorig jaar bijna al de vissen dood gewonnen. En hebben we alle wortels eruit gehaald, ben alle drek eruit gehaald. En nu hebben we dus weer nieuwe wortels erin en nieuwe visjes erin. Ja. En nu ben we mee met schoonmaken. En, hoop dat dit jou gaat. Hoe lag dat aan voor de jongen? Warmte. Warmte? Geen zuurstof erin. Nee. Vulstigheid. En de pomp kon het niet doen. Dat ben koois, denk ik, hè, wat er ja, erin komt. Heel gedeeltelijk hoor, ja. Die zitten nou net natuurlijk allemaal onder, ja. Dat kan je niet zien. Ja, dat kan je wel zien, hoor. Maar, okay. Ja, maar dan was het hier eens gewoon eigenlijk. Oh ja, nou, dat is die lobby in Machtenwege. De dijk aan een beetje opkringen. Ja? Kijk hier. Oh, zo hier. Ja, kijk. En die oranje. Oh ja. Ja. Oké, daar ook twee. Zie je? Daar twee? Ja. Ja, kijk, wie hebben ze zo zijn hoor? Ja. Die weer vandoor een beetje in vakantiesfeer. Oké. Met. Ah, maar je zat er zo mooi uit op televisie. Nee, Ronald. Ja. Nee, Ronald. Nee. Ga je nog op vakantie? Nee. Wie wil je vakantie? Dit is jouw vakantie. Dit is onze vakantie. Ja, we gaan naar jouw vakantie. Nee. Nee. Ik zei al, want het is een Eldorado natuurlijk. Hè. Dit is gewoon vakantie. Als je zeg hier net, tegen mij. Achter het huis is onze vakantie. Als je Eldorado wil. Kun je ook koffie kringen? Je koffie wil nemen. Oh. Hier heb ik ook koffie. Ben je ook bang voor hon? Nee. Ja, dat ben Engelsen, hè? Ik ben een Engels. Ik heb Fransen. Ja. Ik moest ook eerst op Fransen les, want anders begrepen ze er niks van. Nee, ja, die ben je ook. Eerst even over dit natuurlijk, hè. Inderdaad, waar dit is.
Dit is vakantie natuurlijk. Ja. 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 Zwembad. Ja, we gaan ook nooit op vakantie. Nee. Ik bedoel, want we hebben met dieren, we hebben ponies lopen en zo. Ja. Dus, nou, dan moet die verzorgd worden. En als je die verzorgen laat, dan gaat de vrouw toch niet goed vinden. Dus nou, dan hebben we het hier gezellig gemaakt en dan blijven we hier. Ja. Even wel een zwembad, hè? Ja, ja. Ja, ja. Ja. Voor de vrouw. Ja, voor de vrouw. Ja. Simpel genoeg. Dit is toch vakantiegevoel, bijna? Dit veel is niet? Ja. Oh, lekker. Hij hangt er nog. Ja. Tira, hebben we aandacht aan besteed vorige keer? Nog steeds vermist. Ja. 2 maanden al. En pendel dus tussen Duitsland en Selling, begreep ik. Boetang en Selling. Ja. Je hebt Tira uit Spanje gehaald. Ja. In Spanje heeft ze 9 jaar gezworven. Ja, na 2 dagen is ze ontsnapt uit haar tuig. Maar wij hebben nieuws, hè? Ja. Gisteren kregen we een belletje naar de redactie. Ja. En Tira is terug. Tira is terug. Ja. Dan zijn we toch een beetje in die omgeving. Dus mijn voorstel zou zijn om even naar Tira toe te gaan. Ja. Lijkt me goed. Maar niet zonder eerst bij die boerderij geweest te zijn, bijna. Ja. De eigenaar is alleen bij ons geweest. Die heeft verteld, tegen jou, ik was er niet bij. Wat heeft die man verteld? Nou, ik was even een shot aan het maken van een bordje. Zo gaat dat. En toen kwam hij naar ons toe en die zei van, ik heb een heel mooi groot project. 15 jaar is je daarmee bezig? Of duurde het 15 jaar? Het pand staat 15 jaar leeg, zei hij. En hij heeft het nu gekocht. Ja. En hij is helemaal aan het opknappen. Zo, het is wat anders dan het project van ons, hè, Wijnald. Nou. Jij bent bezig en ik ben bezig. Ja, maar als je dan dit weer ziet... Dan kan je niet aan het zitten, joh. Alleen die schuur al. Hey, ik zei dat, in ieder geval wat. Niet. Mooi, Joost. Nou bist u. Ja, en nou ben ik. Ja, dat is al belangrijk, hè. Je hebt een projectje, hè. Is wat, hè? Ja. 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 15 jaar leefstond, begreep ik. 50. 50 jaar leefstond? Ja, dat heb ik me laten vertellen, joh. Oké. Okay. Ja. Ja, sowieso 30, maar ik ben ook met z'n daar zijn 50 jaar. Oké. Ja. In de eigenaar en dan moet je flink aan de bak, denk ik. Ja. Want het zal een beetje, sowieso gedateerd wezen natuurlijk, maar ook een beetje... Ja, het is een monument, hè. Dus alles moet weer noodgemaakt worden, zeg maar, zoals het vroeger was. Noodgemaakt, dat douw je zelf? Of zit je een beetje in het vak? Ja, ik heb in timmerwerk plus achter het schuren. Okay. Dus alle machines staan door. Ja. Dus in elk kraaltje, elk leidje, elk liesje maken we nou. Ja. Maar hoe kennen dat het 50 jaar leeftijd? Ja, dat heb ik geen flauw idee van. Nee. Maar wat ik gehoord heb is van de boerwest. En die boer ging het om de landen rijden. Dus inderdaad, eigenlijk geen zicht op de woning, zeg maar. Nee. Dus, en dan blijft er gewoon leegstaan? Dan blijft er leegstaan bij opslag voor de trekkers, voor de drijven. Ja. Dit wordt de keuken. Dit wordt de keuken. Ja. Ja, de mooiste muur, maar nog wat er al uitsloeg. Ja. Nou, het was ook alles al kapot, verneld. Een somgesteld gezin. Ja. 7 kinderen in totaal. Ja, 7 kinderen. Ja. Ja, kom echt zo komen zin in hier zo's. Ja. Dus, ja, dat ben je dat ook wel. Ben je wel nodig, hè? Ja. Ja. Dit wordt er komen. Ja. Alles goud isoleerd. Je hebt dus alles eruit gehaald. Ja. En dan wist ik toch even naar boven, maar Wijnand. Moet je die balken maar zien. 300 kilo stuk. 300 kilo per stuk. Lengte van 11 meter. Ja, maar wel direct ze binnen een kraaltje en zo eraan vreest. Ja. Even die kleine. En een kraaltje. Ja, even een kraaltje. Ja, voor ons zijn die gewoon, hè? Ja. Ja. Wanneer mag kloor wezen? Officieel van Q. Officieel. Loopt dat een beetje uit, hè? Ik vind net ook dat we er in december in zitten. Ja. Okay. Ik kom in december wel in weer. Ja, dat is hartstikke mooi. Mooi nou. Dan heb ik gebak, Bimmy. Oh, dat komt zeker. Ja, ik zie dat ook wel. Oké, okay, tot ziens. En geniet ervan dat Tira weer terug is. Dat was... Het baasje van... Ineke was dat. Tira. Daar wilden we heen, maar nu zegt het baasje van, nou, de hond is thuis en die is heel onrustig. Ja. En ze wil heel graag dat we een keer langskomen, maar liefst gewoon even een andere keer. Vandaag niet? Nee. Oh. Jammer. Dus Tira is terug en wij komen er een keer op terug. Zo is. Doen we dat. Gaan we nu weer iets anders doen.
Een caravan. Daar staat er een. Ja. Ga op vakantie. Ik heb net 2 kilometer rijden. Je hebt net 2 kilometer rijden, want je hoort nou op vakantie. Je hoort nou op vakantie, ja. Ja, we gaan de reis in. We gaan naar Wezepenbrug. Oké. Okay. Kuipatien. Ja. Drenthe. Drenthe. Ja. Vaste steen. Ja, de laatste 5 jaar wel. Mooi. Dochter is ook met. Ja. Dochters. 2 dochters binnen met. Ja. En de hond is met. Ja. De hond is met, ja. Ja. Nog Kuipatien. Ja. En dan blijf je ook een poosje weg? Ja, 2 weken. 2 weken. Ja. Ja. Net 2 kilometer weg, want onderweg moest je nog heen. Heen geld pinnen, ja. Ook geld pinnen. Wat ben je geld meer hebben? Dat ze door ook braad wordt verkoopt. Nee. Nou, nou, nooit. Nou, nooit. Voorzichtig aan. Gewoon wat nou? Ja. En met weer komt vanzelf goud. Jo, hoor. De vroeg zich met een goudje, hè? Door dan. Goud. Nou, prettige vakantie. Ja, dankjewel. Ja, nou. Mooi, hè? We zijn nu in Vlagwedde. Ja. Ik schakel daar zijn 3. Ja. Ik geef rechts aan. Ja. Ga de bocht om. Kijk. Hé? Einde Vlagwedde. Hoe kan dat nou? Nog een keer, andere kant hoor. Dat werkt ook? Nee, een keer. Neem stuur. Neem stuur zo. Bordje Vlagwedde. Ja. Zie je hem? Ja. Ga naar zijn 2, moet hem heel snel goed hem uitkijken. Er komt verkeer aan, niks aan de hand. Verkeer. Gaan we de bocht om. Ja. Naar zijn 2. Ja. Naar zijn 3. Ja. Einde Vlagwedde. Hé? Daarachter die boom. Ongelooflijk. Wij zijn volgens mij nog nooit zo snel door de gemeente heen gekomen. Op de plaats heen gekomen. Nee. Ik voel me Hans Kazan. Mooi. Voor mij zijn jullie op vakantie. Ziet het er zo uit? Ja, zo ziet het eruit. Jullie zijn op fietsvakantie dan, hè? We zijn op fietsvakantie. We hebben een week hadden we vrij en we dachten, waar gaan we naartoe? En we hadden niet echt een plan, maar we zijn vanuit Kampen gaan fietsen. Ja. En we hebben echt op hele leuke mensen ontmoet en op leuke plekken geslapen. Gewoon bij mensen thuis of in de tuin. Ja, en wordt dan aangeboden of vraag je daarnaar? Nou ja, dan is het zo 9 uur 's avonds. Dan denk je, oh, we hebben wel genoeg gefietst vandaag. En dan kijk je naar een huis. Niet te rijke mensen. Nee. Een beetje misschien een bouwvallig huis. En dan klop je aan en dan mag je in de tuin slapen. Ja. Of in het veld. Of in de, ja. Ja, in een tentje, neem ik aan. In een tentje, ja. En nou een broodje. Oh, ik vind het zelf ook zo lekker. Bij dat simpelste wat er is, gewoon met sardientjes met een beetje mayo erop. Ja, dit doe je dan inderdaad gewoon aan de waterkant. En dan geniet je een beetje van het uitzicht van het weer. Ja, en ook van elkaar. Denk ik dan. Ja. Het is heel gezellig met z'n tweeën. Ja, want jullie zijn al lang bij elkaar? Ja, daar gaan we. Wat is het? Ik weet niet eens hoe lang. 7,5? 8? Oh, Oké, goed. Wel 8 jaar, ja. Ik weet niet, ja. Is dan altijd deze vorm van vakantie, of? Nee, want zij verklaarden hem voor gek. Dus je gaat toch niet met je tent op een fiets en dan heel ver fietsen. Door, en toen, maar uiteindelijk hebben we het een keer geprobeerd en vond je het heel leuk. Hey, geniet van de vakantie. Ja. Mooi. Je bent op zuid naar Rik. Is achter het hoes? Wat een bijzonder verhaal, hoor. Over Rik. Staat meester maar. Ah, god. 2 Franse bulldogjes. Hallo. Ça va bien? Dag, Rik. Mooi. Een bekende stem. Want wie kreeg 2 weken geleden een berichtje van Arne die zei van, kun je Rik nou eens een keer een kooitje sturen? Maar hij is een groot fan van Expeditie. Ja, klopt. Hij het nodige beleefd. En toen had hij zoiets van, wie stuurde geen kooitje, wie stuurde hem zelf even. Nou, hartstikke mooi. Hè. Ja, hartstikke mooi. Ja. En ondertussen de Franse bulldogjes die belden zich wel. Ja, ik ben altijd zo actief, ja. Wat is er gebeurd, Rik? Nou, in 2012, toen... We hebben met vrienden, met elkaar en familie, toen waren we met een soort parachute bij zo'n weiland. Ja. Dat kost een beetje met in de weer zwepen. En dus daar zat toen aan vast, zeg maar. Maar dat ding ging de lucht in en dat ding ging op de kop. Ja, en ik ging op de kop mis en kwam op mijn nek terecht. Ja, en toen was het mis. Nekbrook? Ja, toen kon ik de band en ik vernam niks meer. Nee, dat is een hele rauwe situatie was daar. Ja. Je bent nou zo'n jaar verder. Is de hoop ooit weer dat zo weer kist lopen?
Ja, ze zijn er wel altijd met bezig, ja. Met van dwarslezen. Ze bewaren wel altijd van alles. Dus ja, er is altijd een hoop hoe de, ja, dat koe nog weer kan lopen. Ja. Dat zal moe worden. Ja. Ja. Het leek me zo'n ja, compleet van allemaal natuurlijk. Ja, dat ja. Wel. Ja, zo, ik heb vijvertje, ben ik altijd mee bezig. Ja. On en zo, dus ja, ja ik ken me altijd wel van mag. Ja. Ja, en het wil ook wel in de rol staan, maar moest er nog een heel van die probleempjes bij hebben. Dat is niks. Nee. Gewoon positief in het leven blijven staan, heb ik wel de. Dat is het allerbeste, ja. En vind ik het allermooiste, en er stuurt dus een berichtje, die zei van, keer ik ga je kooitje sturen, want hij is een groot fan van de expeditie. Staken nog, hij weet altijd op de dag zelf waar we binnen. Dat klopt. Hij kan alles erover vertellen. Ik volg het altijd, ja. Als ik die programma kijk, het is net als zelf bij best. Zo val ik dat altijd. Ja. Ja. Ik zie die trouwens al op, maar ik ken het wel. Ja hoor, ik ken het wel. Met gewerkt, zoals ik. Nee, ja, ik wie ken... staat er even vanaf? Van dit ben de... Doe eerst die visjes, kois, oh, denk ik. Van alles in, ghost kois en de goldwinders, maar ja. Ik had ook planten inzet. Ja. Met nog houden, maar dat is een beetje mis gewoon. Dat kende wel weer hoe. Ja, zo blijft dat weer bezig. Vier op hoogte natuurlijk, is dat makkelijk bij zo. Ja, daar ja. Moeten we ook aan denken. Ja, de hondjes stonden wel bij de deur, want je hebt ze even weg voor het gesprek. Kan er maar weer bij. Kan er maar weer bij. Maar je moet niet zo blaffen, hè? Daar zijn ze. Hallo. Ja, jammer. Hé, hey. Ja, je moet niet bijten. Je mag niet bijten. Je mag niet bijten. Oh! Dat gaat zo bij je kop zo. Ja, ook veel aan het revalideren. Ook, wat proberen ze dan? Wat gebeurt er? Ja, ze proberen altijd nog weer dingen te ontwikkelen. Hè? Ja. En dit en dat. Ja. Ze zijn altijd wel met je bezig. Ja. Ja, en ik heb mijn keer een andere rolstaal, daar ben ze ook mee bezig. Ja. Ik heb hem wat beter zitten. Ja. Dus, ja. Oké. Okay. Nou. Succes. Ik vind het mooi dat we zo'n grote fan hebben. Ja. Want doe volst alles? Alles, ja. Nee, ik vind het een geweldig programma. Oké. Okay. Dus ik zal zeggen van, vloop gewoon maar kijken. Ja, zeker. Jullie zitten er vast wel in met z'n drieën. Ja. Hey, jij ook, hè? Stop. Oh, wacht, wat is er aan de hand? Er is een afgelopen box. Johan, dit jaar had je toverkladjes in de bus. Meneer, die ben allemaal op. Ik wil je groen heinig geven, maar ik heb geen handen meer bij me. Dat mooi nou. Ja. Daar reek ik allemaal vanaf. Wedderbeek naar Vlagwedder. Ja. En ik kom toevallig hier tegen en denk, nou, moet nou maar even winnen. Ja. Dus wat gebeurt er nou daar? Nou, ik denk dat het beste is dat je hem opstuurt. Bij hem? Je zou je toe willen, maar hier nooit. Nee. Dus je bent hier op vakantie? Ja, we zijn op vakantie 3 weken en ik moet nog 2 weken weg. Maar mijn vrouw die wil geen dag bij je binnen, dus ik ben nou gewoon zo hier en overdag en zwaar. Oké. Okay. We gaan even naar de hoezen en weer. Zou ik er dus naar je ellende geweest? Nou, ik kan er naar je ellende met de buurman lopen. Maar buurvrouw is ook wat waar. Dus dan is mijn oogje op zelf ontwikkeld. Ja. Ik wil jullie weer. Is goed. Hallo. Doei. Mooi. Mooi. Mooie bloemen, prachtig, hè? Zie je dat? Hier zo. Ja. Mooi. Dit is wel een eyecatcher zo. Dus en, je bent er gauw mee bezig, in elk geval. Hè? Die gaan vanzelf zo, hoor. Kijk, er staat toch een geducht erin, hè? Ja. Hey, is het de buurman? Ja. Ja, nou, buurman er ook een bijkomst. Dan hebben we buurman en buurman. Ja, buurman en buurman. Ja. Buurman en buurman. Ja. Want dan hebben we eerst ook even over wedden natuurlijk, over zo'n dorp. Ja. Buurman zit is mooi rustig. Ja. Lekker wel. Super. Ja. Ja, dat is de reden dat we hier al die woon blijven. Ja. Ik ben hier geboren en getogen. Ja. Bevalt ons oorhuis. Want zo groot is het nooit natuurlijk, wedden. Nee. Maar alles zijn morig. Bent u alleen een Hortensia, of ben je ook een Eldorado? Achtertuus. Nee, ja, door heb ik Eldorado net een viva leeg gehoord en daar heb ik met mijn samen bezig. Dit is in de dood Bergendal. Dit heb ik nooit samen lopen. Nee. Maar wat zie je lat, zeg maar. Ja, beter maar wel, denk ik. Mooi. Oh! Hoe zit ik ze aan? Oh, nee toch? Meen je niet zo nog? Even kijken. Heb ook nog echt de ruiterijcamera. Oh. Even kijken wat er gebeurd is. Gelukkig heeft niemand het gezien. Oh, dat valt mee. Hij staat nog. Hey. Ja.
Ja. Jullie hebben gezien hoe het ging, of niet? Ja. Ja. Hier dat zaad past nog gewoon in de weg, hè? Ja. Stond gewoon in de weg. Stond gewoon in de weg. Ja. Nou ja, goed. Wij moeten eigenlijk zijn op een plek, daar is een... Wat was het nog maar, Joyce? Een tentoonstelling met van... Zelfportret. Met zelfportretten. Daar naar binnen. Dat is daar naar binnen? Ja. Ja, of hebben jullie die portretten gemaakt? Nee. Wie heeft ze dat wel gemaakt dan? De kinderen van allerlei scholen. Oké, de kinderen van allerlei scholen hebben zelfportretten gemaakt van... Wat was het nog maar, Joyce, van? Van zichzelf, dus. Van zichzelf, maar met... Met een schilder. Plastic. Nee, afval toch? Afval. Een afval van plastic. Ja. Of hebben jullie ze al gezien? Ja, jawel. Is het de moeite waard om daar naartoe te gaan? Ja! Dit is de eerste school. Oké, er doen verschillende scholen mee. De slag van Blijham. Blijham, dit is dus van de school in Blijham. Dit is de wegwijzer van Bellingwolde. Dit is de school in Bellingwolde. Dit is jouw school? Ja. Oké, wacht even. Ik ga even goed naar jou kijken. Ja? Want ik ga jou eruit zoeken. Jij bent deze. Nee. Nou, je lijkt er wel op. Je lijkt er wel een beetje op. Die heeft ook blond haar. Wie ben je dan wel? Die. Daar lijk je helemaal niet op, man. Klopt. Ja. Hij is heel lelijk. Nou, ik vind, als kunst vind ik het wel mooi. Maar als ik zo naar jou kijk en daarna, dan denk ik niet van, daar ben jij. Nee, dat klopt. Nee. Waarom maar heb je het zo gemaakt? Er zit vast natuurlijk een gedachte achter. Fantasie. Dit is fantasie, ja. Een fantasiegezicht. Ja. Stefan, jij bent de kunstenaar. Jij hebt de kinderen begeleid. Ja, klopt. Ja. Hier zit natuurlijk een gedachte achter. Daar zit een gedachte achter, inderdaad. Ja, en dat is... enerzijds is dat om kinderen op een leuke manier in contact te brengen met het thema zwerfafval. Ja, dus dat je daar ook van alles mee kan. Eigenlijk nog veel belangrijker, tenminste vind ik als beeldend kunstenaar, is dat je die creativiteit stimuleert. Het hoeft niet altijd te lijken, kwamen we wel achter. Nee, precies. Nee. Het is een zelfportret in die zin dat ieder kind er op zijn eigen manier aan gewerkt heeft. En dat leerkrachten heel vaak naderhand, stel dat ze er niet bij geweest zouden zijn, dat ze toch zouden kunnen zien van, oh ja, maar dat heeft die leerling gemaakt en dat heeft die leerling gemaakt. Ja. Ja. Het is voor ons ook wel makkelijk, want hiermee zitten we niet met portretrecht in elk geval. Vermoedelijk niet, nee. Hier doen we geen toestemming voor te vragen dat iedereen op televisie maakt. Nee, zeker niet. Nee. Dit is een hele andere kunst, hè? Ja. Ja. Is de Montmartre kunstmarkt. Weet je wat dat is? Ik heb me verbazen te kijken. Maar Montmartre, dat is toch Frans? Dat is Frans. Asterix en Obelix. Hey, bonjour. La télévision, hè? Ja, la télévision, ja. Ronald. Ja, goeiedag. Hoe is het met die, jongen? Ja, prima, met jullie. Ja, best, jongen, best. Ja, dit heurt een beetje bieden, bieden sfeer. Ja, zeker. Ja? Ja, zeker. Oui, oui. Ja. Oui, oui. Oh, je hebt goud oefend in elk geval. Ja, ik ken nog een mooi Frans woord. Ja. Enveloppe. Enveloppe. Ja. Citroën. Citroën. Vin rouge. Vin rouge. Hij weet dan wat. Teusje van. Teusje van, ja. Amour. Kom hier maar even naartoe voor de koe. Want jij hebt iets met koeien. Dat heb je wel vaker verteld. Ja. Ik vind mooie beesten. Ze is gek op koeien. Hey, Ronald. Wie ben dat kunstkiek? Oh. Ja. Ben je zo met te zwaaien? Ja, nee, dat komt van om nog kieken en meer. Ja. Oh, je wilt hem afsluiten? Hè? Je wilt het programma hem afsluiten? Dan geef ik eerst nog aflopen, hè? Nee, ja, dit is aflopen. Dan geef ik gewoon de microfoon. Oh ja. Dan moet je met hem afkondigen. Oh ja. Nou, beste toeschouwers, kijkers. Je manier in. Oh ja. Beste kijkers, we laten hierbij. En we wensen u nog veel plezier hier. Ja. Tot ziens. Doei. En meuk ben we er weer. Oh ja, tot morgen. Morgen. Oh, dan mag ik zwangen.